Na een koude winter wordt het steeds terug lente, ook bij de Forest Friends. Hoera, het is lente, roepen de dieren blij. De winter is nu eindelijk voorbij. Jippie, juicht Daan. Ik hou van het voorjaar. Kunnen we lekker veel buiten spelen met elkaar. Ik mis iemand, zegt Levi. Hij kijkt om zich heen. We zijn met z'n zessen, maar er ontbreekt er één. Die is vast nog niet wakker van zijn winterslaap, lacht Fee. Kom, we gaan Noah zoeken. Wie gaat er mee? Sophie klimt heel snel, hop, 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 in een boom tot boven in de top. Ik heb Noah gevonden, roept ze blij. Oh nee, toch niet. Het is een vogelnestje met een ei. Levi snuffelt in alle struiken. Hij probeert of hij Noah kan ruiken. Dan ziet hij iets. Zou het zijn vriendje zijn? Nee, het zijn twee wormpjes. Wat zijn ze klein. Daan rent door het bos en over de wei. Hij kijkt voor, achter, boven en opzij. Hij ziet bloemen en een prachtige vlinder in de lucht. Waar is Noah toch? Zegt Daan met een diepe zucht. Fee kijkt bij het meer en de waterval. Ze zoekt en zoekt echt overal. Ze ziet kikkers en vissen, wel een stuk of 10. Maar Noah is nergens te zien. Emma zoekt achter alle stenen. Wie weet is Noah daarachter verdwenen. Ze ziet torretjes en kevers, maar tot haar grote verdriet ziet ze haar vriendje Noah niet. Waar is Noah toch gebleven? Vraagt Emma zich af. We hebben echt overal gekeken. Dit is maf. Zonder Noah is het lang niet zo fijn. Waar kan die grote slaapkop nu toch zijn? Goedemorgen, zegt ineens een bekende stem. Kijk nou, het is Noah. Daar heb je hem. Hij krijgt van iedereen een dikke zoen. Kom, roept Sophie, laten we iets leuks gaan doen. Ik heb zin in verstoppertje, zegt Noah gauw. Oh nee, roept Levi, we hebben al genoeg gezocht naar jou. Ze spelen met een bal, doen tikkertje en een quiz. Net zo lang tot de zon bijna onder is. Na het eten is iedereen heel erg moe en wil lekker vroeg naar Dromenland toe. Behalve Noah, die wil zijn bedje nog niet zien. Hij heeft na zijn winterslaap nog energie voor 10. Bedankt voor het luisteren en heel graag tot de volgende keer. Dag!